Goejoen, welkom vanuit Wordzijn. Welkom bij het Scootjesjournaal. Ja, eens hingen we Joet een reisdag. Maar ja, weet je het nog? Die tweede wedstrijd bij de Veenhoop, die ging net terug. Die werd heel mooi staakt. En dus moest er inhellen worden. En dat hebben we van de midden hier achter mij, op Hegememar. En over die wedstrijd van de midden zullen we vanzelfs praten hier op de Gaasterland. En waar ben dan uw gasten? Om tafel zitten, onder oren, de skipper van Wordzijn, Ipi van der Meulen. En hij vertelt hoe zijn bevindingen van de midden op zijn eigen thuiswetter. Verder aan tafel Albert Sikkema. Sikkema had een applicatie maken om alle scootjewedstrijden op dezelfde dag nog waarom te zien op de computer, maar dan in een soort van een 3D-animatie. We hebben muziek van de Frieske troubadour Pieter Wilkes en we hebben zelfs Klaas Jonsma. Dan weet je nou 2 keer zield bij Wordzijn. Wat vies er eens van? Ja, hartstikke mooi dat ze dat hier nog een keer de kost krijgen. Prachtig. Dat viel als een extraatje. Ja, zeker weten. Ja, want hier is natuurlijk geen rekken mee houden. Zou dat nou misschien ook een beetje het voordeel wezen kunnen van Wordzijn? Dat is wel te hopen. Aan de andere kant, wetter is wetter. Ja, maar je bent wel thuis, dus ik denk het wel. Ja? Ik hoop het zeker weten, ja. Ik zou zeggen, nou even een oefenje van manje en manje de die-winning. Nou, dat zou hartstikke mooi wezen. Heren, welkom hier aan boord van de Gaasterland. Dit wie eigenlijk van een beetje de inhaalwedstrijd van bij de Veenhoop. Dat is altijd een sleepstart. En daar hebben we ook een vraag op binnengekregen van de heer Zijlstra. En die vreeg het hem oor, Klaas onder oren, maar misschien weten de orenheren het ook. Waarom is er vandaag geen sleepstart? Want dat is wel zo eerlijk voor allemaal. Ja, maar het gaat erom dat we een mooie zielerij hier doen. En op Wordzijn. Hij is ook prachtig wetter. En zo'n mooie ruimte om breed uit te starten. Dat ik had het ik alleen zijn in mijn dom heet, maar het wie volle beter zat. Je het gang mooi, breed uit, vorstelijk. Maar is het, want de vraag is dus van de heer Zijlstra. Ja, het is zo het oneerlijk, wel... want die loterijen natuurlijk een oneerlijke boel. Maar ja, één keer moet je laten zien het leven. En Ja. dat is er nou bij. Ja, maar goed, Ipi van Jim wint zeker wel blij, want dit is Jim eigen wetter. Doet bekend waar dat het bij de Veenhoop net trok hier en dat weer inhalen waar het zoet. Wie er blij mooi? Daar ben we eigenlijk als scootjeskippers allemaal blij mee. Dus ik praat even niet meer fout, want daar ben we als scootjeskippers verschrikkelijk blij mee. Dat je op het mooiste markt van heel Friesland, tenminste dat vindt Iepje dus, hier zielen maaien en ten opzichte van de Veenhoop. We hebben de Veenhoop zield en de prachtig, dan heb ik ziel en bloeien. Maar wij krijgen hier een wedstrijd waarom, jongen. Het is bingo, het is echt schitterend. Ja, Maar absoluut. de vrouw, je weer er net bleek mee. Maar de meesten die man die enige dag dat ze nou wat dan naar huis doen. Ze hebben dus guntje, Klaas. Dat is, Maar ze stemmen niet toch? Toen wij dat, hebben we alle vrouwen het zinstemt bij ons boord ik. Alleen nog, nou, die net teruggaat, ja, is schitterend hier, jongen. Dit is machtig, in stil is hem het nou. Nee, echt geweldig. Oké, zeker maar even om jou naar te gaan. Van, jou maakt je van alle wedstrijden een 3D-animatie, die is dan op dezelfde dag al beschikbaar op een computer? Ja, hij is, de jongens na de wedstrijd is hij beschikbaar. En hij blijft beschikbaar, dus je kan hem zo lang zien dat je wil. Maar wanneer heet het dan klaar? Ik bedoel, is dat een soort werk? Nou, het zou net een soort werk wezen, maar wij hebben net een goede verbinding. Elk scootje heeft een GPS-trekker aan boord. En die zoeken via het mobiele netwerk, zodat die rechtstreeks uitsturen kennen. En dan zullen wij die data ontvangen en dan kunnen wij het zien laten. Alleen die verbinding is vaak minder. Dus nu hebben we Omroep Friesland, de opdrachthouder, die had nou besloten om te zeggen van wij doen het pas jongens. Dan, het is net helemaal verst en dan, nou ja, dan show de meeste nou en dan show ze correct neer misschien. Dus dat risico te mijden, geven we jongens pas. Oké, nou we zullen er aanstaan grif nog even doen. Hè? En dan Ilke, ja, Hudde Wien, Iep en Wetter. Kun je daar van tevoren eigenlijk al zeggen van, nou ja, die scross die scootjes maar, want die ben je volslaan konsleers?
van tevoren? Ja, dat weet je. Je doet het dan beleefd, maar je kan gewoon zeggen dat Huzum net goed meedoet, dat Langwaard net goed meedoet, dat de hele mannen ik net goed meedoet, want die kennen op de kwart eindjes vol, maar dit belangrijk eindjes net, dat Ljouwert net goed meedoet. Dat weet je eigenlijk van tevoren en die komen dan in het eind van de wedstrijd. Ze kennen wel een tijd lang, als ze goed starten, kunnen ze meidwaan, maar ze kennen net volledig meidwaan in de wedstrijd, want het had gewoon de snelheid net van de oren skippen. Want dan maar even naar Sjende, naar het verhaal van Joertje. Dit is de Zuidwesthoeken van de start. En dit is de kop van de Zuidwesthoeken. En die kop van de Zuidwesthoeken die had juist een onvaring gehad met een passenskip op de finishlijn in Staveren. Maar er is alweer weer gewoon vaddelkwaar. Ja, en dan kan de start worden in wat zijn van wat Ipi al zei. Dat een hele mooie wedstrijd was. Zo met een route van de eerste tonnen naar de Leijse Palen. Dan weer waarom haast naar de Rak. En dan weer waarom hieronderin bij de Mar. En dan weer waarom naar de Kruispalen. De Rakkenpalen. En dan weer zo verder. Nou, een start die zo breed wie je, dat wil je net zien. Ik zal het direct even in mijn letten. Die is ontzagwekkend breed. Zo breed is zo'n start. Daar kan alle 14 skippen mij gemak lezen. Maar dan kom je in het kruisrak vanzelf weer dicht bij elkaar langs. En Jereveen maakt je bijvoorbeeld even achter Grauw langs om de goede lijn weer wat te pakken te krijgen. Nou, en zo je meer skippen die het oer stuurboord komen en dan erachter langs matten om een plakje te zieken. En waar komt dan eerst om de eerste tonnen? Dat is Douwe Visser van Snits. Ja, en als Douwe Visser van Snits voorleidt op de Hegemer. Maar dan denk je van, ja, die sjove joert hoe de hele wedstrijd net werd. Wat zit erachter? Drachten zit erachter. Er zit Grauw zit erachter. Er zit Jereveen achter. Ja, eigenlijk er zitten de goede man. Jenne Wout zit er nog tussen. Eigenlijk zitten de goede man daar alweer Hundal te plak. En kan je opgaan naar het Vaderwieserijk. Dan sturen Drachten en Snits, die sturen helemaal naar de onderkant. En die loeven elkaar op. Het is verschrikkelijk. En ze komen dan weer in een lijn. In een lijn mee. Dan lezen allereerst skippen jonken hun. Dan lezen allereerst skippen jonken hun. Elk skip leidt er zo wat jonken. Het is één grote lijn aan skippen. En iedereen ziet het zien plak. En dat is het mooie en een brede. Maar dan kan je gewoon mooi van de windzielen. En allereerst maar een kant uit en Sjernwater het eerst is. Nou, en dan gebeurt er iets. Dan ontstaan er eigenlijk twee ploegjes. Hier is het ene ploegje. Dan zit er een middenploegje. Die zit er in de midden. En dan zit er een ploegje. En die zit helemaal aan de orenkant. Die zitten eigenlijk wat aan de bovenkant. Dat lijkt het wat de minste kant, want de gaan heel eind naar de tonneta. Maar wat gooien ze de zeiloer en dan komen de vallers. En zag je het wat zijn? Ik geloof 18 jongen om de eerste tonnen kwam. Die komt gewoon eerst om de tweede tonnen. En de Zuidwesthoeken komt daar achterom. En de rest die mat hem eigenlijk maar een beetje redden. Van we zoen we een plakje ziek kennen. Want je maakt altijd dan de binnenste die maat hem horen. Maar ja, die moest ik weer uitwieken voor de skippen die door bakboord kwamen. Want ik dat hield onder de wien op. En wat zijn die short net eens om. Die denkt van, nou die ellende daarachter, die besparen wij u te meesten. En dan zien we dat wij maar voortkomen kennen. Nou die ellende is groot. Hier met Jenne Wout, die kent die ervan langs, nou krijg ik het net volle. Maar wie bekwart wordt net skrampt. Jereveen gaat als je in een lemmer. Dit is een protestsituatie. Beide mannen zullen de vlaggen hiezen, maar beide mannen zullen ik weer inloeken. Komen we bij de Orentonnen en dat is wat zijn eerst en dat is de Zuidwesthoeken nog steeds twat. Dat is een beeld dat door het eigenlijk over de hullenwedstrijd. Die beide mannen gaan een geweldige wedstrijd zitten hultiet voor en daarachter zit Snits. Dus, ja, die is verslijnd in dat Vaderwiese rak en die maakt zien dat er weer een beetje bij komt, maar die komt echt net dichterbij. Want die had vierstevolle lest van al die orenskippen die hem benij zitten, zeg maar zitten. Nou, dan is even zien hoe het verder gaat. Daar komt Snits aan, daar komt Drachten, daar komt Jenne Wout, daar komt Grauw. Dit is Bolzert alweer, dit is Jereveen. Nou, zo komt iedereen weer een beetje in beeld. En dan weten we dat alles weer goed bij elkaar zit en dat ze allereerst meest naar voren komen. Het wie benamen Bolzert en Jereveen die in een peerslagen echt naar voren kwamen. Zie je het nog wel even deun. Wie is Jouren, wie er in een ziek werd, want die hier een wat minder start hadden. Koer er net goed tussen bij Bolzert. Er waren al even schreeuwd en dien. Maar het waren al hier in het redelijke oplost. Maar opvallend wie hoe dicht had die skippen in de middenmoot al hier bij elkaar bleven. Dat wie fantastisch om te zien. Het wie een geweldige strijd met een prachtig mooie loft daarboven. Dus dat is al hier helemaal
allemaal mooi te zien voor het publiek wat er net in grote getal wie bij was zijn. Maar het is net ook zo prachtig in de zin op. Al die skippen werden onder de wien op hier achter Jennewaard. En daarvoor zou je Snits lezen, daarvoor zou je Drachten lezen. En daarvoor lezen nog Zuidwesthoek en Walsijn. En Walsijn leidt justjes leger als de Zuidwesthoeken. Het Liekekrek hult als ken de Zuidwesthoeken wat heuger als Walsijn. Maar elke tonne is weer deze situatie van plan. Er komt Walsijn voorop. Alweer de Loerte wordt kleerlijn om het voor de Wiense stik te dwaan. En daarachter daar komt dan de Zuidwesthoeken. Een beeld, ja, zie je het net meer als 100, soms 80, soms 60 meter tussen. En meer wie het verschil net. Daarachter Snits dan voorbij, daar komt Drachten, dan komt Jereveen. Maar die protestlagen er nog altijd in. Misschien de Lemmer die dus in Lutsen wordt zo. En daar is Bolzert alweer. Ja, ze zit het hele spultje heel dicht bij elkaar. Dan liep het van de Wien. Ik had de Zuidwesthoeken van Walsijn komt. Maar ja, dan komen de zeilen weer oer. En dan is het op een nij weer Walsijn. Niet eerst om de tonnen komt. Het is echt een beeld wat de hele wedstrijd wie een schitterende wedstrijd veren die beide mannen. Want ze is dat de Zuidwesthoeken net boven hem stuurde. Maar ze zielden mooi achter elkaar aan. En Sakoen elkaar wat in de gaten houden. En uitrennen eigenlijk op de rest van het veld. Die werk hier met elkaar. Want daar wie het meer mee gesteld. Dan moet je op een door wijze. Moet je te volle met een oren bemoeien. En het Erbe Grauw, ja, die is in ons list ongeveer. Dat mag eens even zien waar die zit. Maar die weer wat voortzakken. En die zakken nog meer voort. Zit wat in de achterhoede. Zit in de buurt van Langwar. Mooi spronkje van Douw. Maar het jouwt hem al je neer het verzeld. Nou, dan maar eens even zien hoe het verder gaat. Ja, op een nij de Zuidwesthoeken en Walsijn. Nou ja, hier ligt het Walsijn dan even heuger te gaan. Maar de snelheid bleef wel in beide skippers zitten. Die op alleen maar hooi ik vreselijk goed te presteren. En als Sjen litten had dat ze bij dit soort wedstrijden er echt wel uit komen kennen. Nou, dan komt het verhaal dan weer aan. Bij de tonnen is het nog steeds Walsijn voor. Is het nog steeds de Zuidwesthoek op het tweede plak. En nog steeds komen die orenskippen net volle dichterbij. Maar er veroordeelt al wat. Er veroordeelt echt wat in de wedstrijd. En dat zie je hem direct zien om zorgen naar de situatie bij Snits. Ja, Snits met draaien op Jereveen. Ze dachten dat ze de tonnen aan rennen konden. Dat koe ik wel, maar dat weer wat krap. Dus toen ging de snelheid eruit. En daar weer Jereveen ineens niet echt uit de achterhoede komt om dat zaakje even te klaren. En Jereveen gaat op naar het tweede plak. En het vierde plakje is dus voor de Snitserpannen. Om te zien dat ze bij die beide voorsten komen kennen. En dit is het beeld. Dit ben de voorste groep van de hele wedstrijd. In Walsijn en de Zuidwesthoek. Nou, en dan komt het laatste rakje. Je hebt zo Jereveen al, die is weer draait en die maakt achter een beer los. En dan zie je de Zuidwesthoeken daar bovenin zitten. En daar zit Jennewaard en Grauw. En Walsijn lijkt ergens in het midden. De wien die dus helemaal draait. En de skippen bovenin die hier in de wien en onderin hier absoluut geen wien. De Zuidwesthoeken gaat als eerst om de tonnen. Snits gaat zelfs naar het ene laatste plak om die tonnen. Het is je net voor te stellen dat het gebeurde. Het gebeurde echt op de randen van een bui. De ene hier de vlaag en de oren hier hem absoluut net. En hier hem volle minder uit een orenboeg. Drachten had eigenlijk net eens een slag maken. Bolze dit er alweer te strijden. Jennewaard dit er. En dan komt Jereveen. En dan komt Lemmer alweer naar voren scoot. En zo wie het beeld duidelijk. Met Jouwer en Grauw. En daar komt Walsijn pas achter. Ja, zo wie het beeld. Een beeld wie dus dat we een finish hier met een man die nog nooit eerder een wedstrijd in de SKS won hier. Auke de Groot van de Zuidwesthoeken. Zij wie de winnaar van deze wedstrijd. De uitslag op kaart hier dan bij Walsijn. Op 1 dus de Zuidwesthoeken van Auke de Groot. Op 2 Drachten Albert Visser. 3 Bolzert. 4 Jennewaard. 5 de Lemmer. 6 Jereveen. Zoon de Jouwer. 8 Walsijn. Ipie van der Meulen. 9 Grauw Douw Visser. 10 Snits. 11 Langwaar. 12 Huzum. 13 Ljouwert. En 14 Ek. De hele mannen van Berend Mink. Dat is dus de uitslag hier bij Walsijn. Het totaalklassement hebben we nog net. Het zit vanzelfs wel letter op een bij u op de site www.omroepfriesland.nl. Maar dat had alles te krijgen met de protesten. Klaas, daar wist je meer van. Daar wist er eigenlijk nog maar krek wooi. Ja, en ik had wel van Seppi dat er waren 2 protesten tussen Ljouwert en de hele mannen over en weer. Die ene protest het Ljouwert won en Berend Mink had dat er 14 punten gekregen. En het andere had Berend Mink won en dat er het Jaapie Meter 14 punten kregen. Dat ze geen Jouwert met een mooi cadeau weer uit de drillpalen naar huis. Beide 14 punten. Hartstikke idee. Zeg je dat? Dan nou Jere naar de reactie van Auke de Groot. Want Ilke zei het al. Zijn eerste overwinning binnen de SKS. Hij wordt voor het eerst van zijn leven winnaar van een SKS-wedstrijd. Auke de Groot. Doe maar een gelukkig man weer. Ja, absoluut. Het is weer fantastisch. Je hoort het.
Een hele mooie wedstrijd, de hele middag hebben we mooi in het ziel geweest. En heel sportief, maar wat zijn op ziel. En ja, die troffen het kreeg even wat minder dan wij. En die kwamen in het midden uit en wij kregen die vlagen wel even mooi mee. En we konden van de tweede plak naar de eerste plak daar zielen. En daarachter kreeg ik achterhouden. En dat is fantastisch. Ja, maar wie maar een strookje van, nou, 10 meter kwam het heuger? Ja, wij konden krijgen even, we zitten al een beetje heuger om die tonnen heen. En we konden krijgen even heuger bij die vaargeul verder komen als hun. En, dus ja, we zielden de hele middag eigenlijk al krijgen een beetje scherper door de wind als hun. Dus we kwamen steeds wat heuger uit, maar we kwamen ze nooit voorbij. En ja, toen kregen wij die vlagen wel en zij kreeg net. En Snits en Jereveen die zitten vlak achter ons en die wilden al direct de tonnen heen draaien. Die kwamen helemaal hard achter ons terug volgens mij. En hoe gelukkig best nou? Ja, ik ben hartstikke gelukkig. Hartstikke gelukkig. Hier ben we, toen is Hartskipper weer al hier maar begon en we het speel nou waren gewoon te praten op het ogenblik. En we ben hartstikke blij dat het nou, het speel te plaats stiert. Hartstikke gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, we zijn weer waarom op de Gaasland. Laat ik eerst naar de Dijtaggie en IP. Want ja, allereerst respect als je zit aan tafel. Want ik kan me voorstellen, ja, de hest, nou ja, ik het netjes zeggen, de helling. Ik baal als een stekker. Ja, dat maar ken een ik hele niet. bemanning, want dat doe je net alleen nog, dat doe je machinaal. Daar moet ik heel eerlijk in wezen. Maar ik baal als een stekker, want ik bedoel, alle wedstrijden, nou, dan maar weer in de dubbele cijfers. Maar deze wedstrijd hier op Verzailles winnen, ja, is een droom. Ja. En het liep het echt zo goed te gaan, zo lang. En dan Ja, bij de finish in zicht is Kees Vegelitje met het fietsen. Je leest er 4 voorop en dan krijg je mij nog een kilometer te gaan en lekker boon. Nou, ik bedoel, zielende waar heen wij. Ik ben een beetje bang voor het laatste stukje van de wien. Maar onder de wien op, hier ik er net bang voor geweest. Het echt weer een zielende waar heen wij. En hoe zien we het waarder worden? Dan hebben we nog feesthand. Maar ik bedoel, in één keer 30, 40 graden. En dat kan je man prachtig op trek en trace uitlezen. Dat vind ik zo schitterend. Dat verhaal. En dan kan je zien hoe een koerswijziging als sommige skippen hebben. En het is echt met 2 minuten geweest. We hier in de laatste route een voorsprongje kregen op Zuidwesthoek. Is ik op datzelfde verhaal van trek en trace te zien. En dat is het verschil geweest, want de wind draaide op een bui en dat is de tijdsfactor, meer wie het net. Maar zou je dat net omkomen? Ik bedoel, hoor je dat in de gaten? Nee, die bui zeg ik wel omkomen, maar wat momenten die wind draait, nee, dat ken ik in ieder geval net. Er zijn meer skippers die dat wel misschien kennen, maar die niet. Nee. Maar dan moet je altijd wel leren van dingen die gebeuren. Je kan er niks aan doen, dit is waardeloos en weet ik al wat. En dan zei Harry Amsterdam, Blue, alsjeblieft tussen je eerste en de tonnen ten alle tijd dat je voorop lezen, want dan heeft mensen te vrezen. Leest hem net even een beetje vrij? Nee, ik heb hem nooit vrij laten. Het is in een per, dat heb ik op de radio samen bij Seppi. Er was een man die lag bij de geul en die hier een boordje daar lezen. Hartstikke leuk, maar die man verhelt hem. En hij wil net verhellen, want dat was de wedstrijdlijn, snapste? En die man verhelt hem. Om bang dat het grote scootje erom komt. En die verhalen het skipje en toen kon Auke terecht 30 meter verder varen tot de Groene Tonnenlijn. Maar hij zakken 80 meter achter me en hij kon 30 meter heger varen. En daar kwam hij bij. En dat is op dat moment gebeurd. En prachtig was ook een lulverhaal houden. Maar alle scootjes voeren 30, 40 graden heger. En Het is een samenloop van een samenloop van omstandigheden. En dan zie je in het lood, maar Snits vaart precies hetzelfde gaat in Heerenveen. En dat zijn toppers. Ja, nou ja, precies Dus- dat wil ik zeggen. Want het gaat natuurlijk net alleen nog om Net- mij. Het is net alleen om die verhaal. Want Klaas, de op Nee, radio, maar dus zou de- zeggen, het hele klasse, of de hele competitie, in één keer weet alles wie oors. Ja, het klapt helemaal om. Maar het oren is dan ik weer. Wat je Jood en ik we denken. Hoe kan het nou dat de voorgaande wedstrijden altijd dan zo achterin zit? Omdat het skip het wel docht. Je kan dus wel goed mee van. Voorin. Daar moest je goed opletten. Nee, dat is goed opletten. Want die wedstrijden op Grauw, Veenhoop, Jennewold en Terhenne, bij net wedstrijden krijgen wij hier op dit magnifieke wedstrijd te halen. Grauw en lang. Maar nee, maar ik bedoel, het kan wel met dit skip. Maar het skip kent het wel. Het Ja. skip, daar hoeft net erin te zitten. Het skip is een kampioen geworden, dus ik een prachtig skip. En hij doet het ik wel, maar die skip, er zit net wel een verschil. Ik krijg ik uitlijn, er ben fjouwer erin een hudder. En daar in een heel soortje, een lieke hut. En daar jaren wij bij. Ja, maar En- dan juist toch ik vijfde te wijzen. Krijg ik gerne wel. Nee. Want wij hebben redelijk goed zield. Maar elke keer de laatste route gaat het bingo is het mis. En dan moet je maar opletten op dat lijstje die je hier al hebt. Ken je dat zien. En dat is bij jullie wel het geval. Dus de laatste route is een beetje een deceptie.
Ja, Ja, en dat speelt misschien aan zijn ek wel de volgende keer weer mooi in de eerstvolgende wedstrijd. Zo Nou, van, oh jee, nee, de laatste ronde zit er weer rond. Nee hoor, want we staan sterk in ons gampjes, dus dat valt wel wat mee. Hè? Hoeft net dus in te zetten. Dat is, Oké, nou op gelukkig dit moment zit ik wel even in een dipje. Ja, dat kan ik me voorstellen. Nou goed, het glas is nog vol, dus ik maak je de broek van. Zeker, maar ja, Jere dit nog wel een jaar. Al die shield-termen. Zei het jou wat? Nou, ik ken het volgen, hè? Ja? Dat gaat best, ja. En ben je een echte shield-man of net? Nou, ik zie het zelf wel eens wat, maar dan in een valkje of zo, hè. Dus, Ja. Maar zeg je wat jou is erom kom? Van, oh jee, Nee, Piet, ik heb het drink dus erom. net jongen. Ik Drink heb erom dan ook bij. net een verhaal. Dus ik heb net jongen. Dus ik ben jong heel benijd wat we daar nog van Sjen kennen. Ja. Hè, dus als het goed is, kunnen we dat zelf correct Vrij duidelijk, ja. En dan moeten we de koerslijn maar weer goed Sjen kennen. Dat is heel duidelijk. Ja. Ja. Nou, want daar zit er als wel voor, denk ik. Als het weer beschikbaar is, die 3D, dan? Oh, als ik hier bij kom, dan ga ik eerst even rustig naar Staven varen. Meteen bijkomen. Ja? Ja, ik ga me even opladen om hier te praten, maar ik bedoel, er moet even bijkomen. Maar Nee. het doet echt zeer. Ja, tuurlijk. Hier hebben we zo winnen. Nee hoor. Dit is Gazian, hè. Dit is een feest. Het echt inhaalwedstrijd die hier heeft. Ja, Het is een historisch nee. moment. En hier van de mooiste wedstrijden. Want dat is het Jood wel om in te listen. Dit is in te lijsten geweest en ik bedoel voor u zien. Het is feest, hier dat feest. Je hebt een hele oor uitzending gekregen, ja? Dus is nou wat serieus. Het is nou gelukkig wat te beheersen alle keer. Als je toch een probleem had met de orde, Arjen. Nou, gelukkig maar. Nou ja. Maar van, ik zou ik zeggen, maand je maar weer dan, toch? Nou, we krijgen elke keer de kans net. We starten altijd wel redelijk goed. Maar je moet er de kans mee krijgen. Dat is hier om een tweede ton eerst te gaan. Ja, je wordt feest. Ja. Feest is trouwens het hele scootje ja. Ja, toch? Oh, ik kan dromen, jongen. Je zielig van een beetje. We hebben het inzielen geweest. Ik zou weer in mijn nek lullen, maar dan kan ik genieten. Als dat ding op maar een pink te sturen is. En dan saffelen doek en saffelen zaal en zo'n snelheid. Ja, dus daar geniet ik van. Aan de andere kant, ik zei het ook van de morgen in het beginfilmpje van... Dit is Jim thuiswetter. Aan de andere kant, wetter is wetter, toch? Ik bedoel, heb je hem er enigszins voordeel van dat het Jim thuiswetter is? Ja, zeker. Wij zielen hier, wij oefenen hier. Nee, dat voordeel Dat snap ik, dat snap ik. Ik heb een idee hoe de wind hier draait. Nee, dat is een voordeel van. Maar die buis heen net onkomt. Nee, tuurlijk niet. Het moment dat die wind draaide, dat kon ik niet bepalen. Nee. Maar ik heb er ook wel eens voordeel van aan. Ja, nee, het is... nou, het valt me maar. Ik ken er weer een luidje. Ja, Dat is, gelukkig. maar ik heb het smoren nog wel in. Hè. Dat is, Klaas, ja, de eerste week zit erop. Ja. Wat is nou het meest opvallende, eigenlijk, in de weken die het nou achter u sluit? Dat Jood bij gewoon trorrend waar. Het hebben een pekers jongen, dat echt die grote favorieten die het Ipe neemt van diegene van top, dat die zo'n dreun krijgen kunnen. Dat hebben we grauw nog een pekers jongen. Dat is juist met Heerenveen een paar keer. Juist met Snits, net één is veilig. Juist Balzet wie een heel vlug skip heeft. In één wie de Jood wel even bij, maar die had ik Peker heel min klasseerd. Wat opvalt is dat net een favoriet zijn positie veilig is. En toch staan ze bij mij zit draaien bovenaan. En dat het mij te maken zien dat hij haar net bij jou in heilloze strijd. En wat Jood zeggen, Douwe Visserkamp even in zijn loofconflict met Drachten. Voort, Snits, weg. En zo gebeurt dat. Dus zo op het tipje lijkt het. Er is met weinig sporten zo, met keer zijn dikke favorieten en zus en zo, maar met weinig sporten zo dat het zo makkelijk is dat je helemaal achteruit zak je. Ja, het is eigenlijk nog altijd een onduidelijk water waar dit hier de SKS winnen zal. Ja, absoluut. Want Ja. ze zijn nou al gezet in de dubbele punten van de mensen wedstrijd, dus ze kunnen niks permitteren. Nee, dat wil even nog eventjes, want die plakken ben wel bekend. Snits gaat voorlopig gewoon de leading. Maar Jochen, dan Grauw, 4,8 voor Jennewoord, zegt je. Maar op papier, waar is dan de grote favoriet? Nou ja, natuurlijk is de Snits doet het stabiel nou, maar ja, die wordt nou minder. Elke wedstrijd wordt wat minder, ja. Dus het weet direct net super dat er je makkelijk inhalen. Helemaal net. Nee, Zoals dat normaal verwacht ziet. hij zit in hetzelfde dipje waar hij die trekt je punt op, hij hetzelfde dipje ziet hij. Dus daar zit geen verschil in. Nee, maar daarvoor heb je er helemaal normaal en makkelijk inhalen maar te kennen. Maar dat kon er dus net. Hij haalde je net Nee, in. maar goed, zo slecht ben we nog ik weer net. Want er wie wat wien, we gaan wat gas aan. Dus Ja, ik bedoel, en we laten voor, hè. Maar Wij zien- rally, maar dan moest nog meer goede plakken halen kennen. Nee, maar stil Dan kan waar- de best waar de treden worden. Nee, we krijgen net weer stil Maar waar. stil, krijgen we, nou dan hoop Nee, ik. oké. Dat hoop ik. Dus, dat hoop ik, dat is echt weer. Want ik hou wel van agressie en dat Oké. stillen dat er niks van Riepie. Dat Oké. is, Heren, we gaan naar Pieter Wilkens. Dan draai ik me even om, want we krijgen muziek. En Pieter Wilkens heeft een vers geschreven dat gaat oer scootjesjong. Het had de kruim met goed. Ja, Hoe je dat? Het heet van de Bokweit Doppen. Van de bok bij het doppen. Nou, lees eens uit. Wat had dat bij scootjesjong te krijgen? Nou, je had iets slippen ze op matrassen maken van Bokweit Doppen.
Waarom dat zo is, weet ik niet. Ik denk... Die houden geen vocht vast. Oké, tja. Oké, nou, Maar als je zegt van ik kom van de Bokwijk Doppen, dan wil dat zeggen ik ben binnen en opgegroeid op een scootje. oké. Dames en heren, Pieter Wilkens bij het noemen van de Boekwijk Doppen. Jou me wien en jou me wetter, liet me dreeuwen de maar. En ze is mij wat het dan beter, als ik terug de geven vaar. Maar het zintje op een hol, maar de hand op het roer, is geen sjoutje mij te vol. Vind ik rest in de natuur. Schippersbijn, worden grut, worden taai en worden hut. Hoe ze barber wezen wist en witte wol wat wordje is. Ik groen als jonkje in de beren, ik groen in klein, soms zuivermoos. En ik wacht op squalle pleren, want schippersbijen die binnen ons. Kan niet om vracht en schip verwroten, maar nemen die te hebben me. Want ik kom van de Bokwijk Doppen, van een matraske in de deur. Schippersbijen leren net, want op een schip is oorverlet. Maar leeuw maar net dat ik wat mis, omdat het schip mijn leven is. Maar het zintje op de holle, maar de hand op het roer, is geen sjoutje mij te volle. Vind ik rest in de natuur. Jou me wien en jou me wetter, liet me dreeuwen over de maar. En ze is mij wat het dan beter, als ik terug de geven vaar. En ze is mij wat het dan beter, als ik terug de geven vaar. Pieter Wilkens bij het noemen van de Boekwijk Doppen. Sikkema, ja, jou zit er dus, dat heb ik al eerder gezegd, alles om in 3D. In gearworking met Omroep Friesland, de SKS en Gameship. Wat ga je daar al leren, had je dat toch? Nou, wij denken dat het scootjes normaal van wordt. Hè, dus, wij proberen het natuurlijk visueel onttrekkelijk te maken. En dat je dat elk dat schenken. En oerlopen raad. Dus dat begint het al mee. En wij proberen dat zo echt mogelijk nooit te maken. En het voordeel wat wij hebben, als we dit maken, is dat je kan, als je dan show, ben je eigen regisseur, je eigen cameraman. Hè? Ja, dat dus je kent het van dat alle kanten. Trouwens op. Je kent het van je documenten dat je zou gaan willen. Ja, zo, we hebben hier nou op beeld. Dit kun je dus al je met waan. Je kunt draaien, je kunt eromheen zien. Ja, je kunt dichterbij, je kunt via draaien, je kunt van boppen zien. En dat doe je alleen met de moes. Ja, dat kun je alleen met de moes aan. Dus als je dan denkt van, ik ken het van nu deze hoek en het goed zien, dat hij mijn camera wel eens, dan kun je eerder zitten van, ik wil het even van de andere kant zien. En dit doe je de hele wedstrijd? Dit is de hele wedstrijd, ja. Wij hebben dus van dit hier, maar die van 2010, die ben ik al, ja. Die ken ik al, ja. Die ben al net voor elk toegankelijk, maar die kennen we makkelijk voor elk toegankelijk maken. Zo die gegevens binnen. En dan kennen wij dit zien litten. Ja, dus Klaas in de toekomst, er komt van het wetter en dan gelijk achter de computer. Nee, want dan wil ik zeker maar vreten. Ik wil haast dat wij bij de jongeren binnen. Dan wil ik dat wij in het bejaardencentrum met zo'n joystick, dat wij ons eigen schip krijgen. Ja. Ook dan bij boordjes op de tafel, maar dan ken dat zeker maar. Nou ja, hij wil zijn van hoe kunnen we dit nou, dit is stap in van, wij maken nou, puur visueel is het nou, je kent het nou zien. Maar het is zelf ook fijn dat je, als je er net passief hoeft te zien, maar dat je zelf, bijvoorbeeld ik eens even in de rol van de skipper zitten. Dat is natuurlijk prachtig. Ja, ik heb die bui.
Ja. Met die rare stift Bijvoorbeeld. en dan lees ik voor. Ja, dat ken je wel. Dus dat zon je er wel kennen, maar het is vanzelf toch Dan zeg wel ik heb het aardig hardste bedden, zeg ik dan. om de beslissingen die je neemt, om het zatemaatje, dat je toch zeg maar, op het plak van die schippers zitten je kennen. En dat je het echt beter dan kennen of minder goed vanzelf. En dat is altijd, het is een speeltje. Ik bedoel, Oké, dat zeg je nou. op een beeldscherm het beter dan is Maar natuurlijk wat ik oorzaak op maar. Ik denk dat vooral bij protestsituaties liep het mij dit dus nou ideaal, of net Ipi? Nee. Dat is al praten bij een industrievereniging dat we dit net gebruiken zullen in protestsituaties. Nee, maar waarom? Dat begreep ik helemaal Nou, niet. dan moet dat een vergadering afpraten worden en dan moet het maar meerderheid van stemmen moet dat afpraten. Dat snap ik. Maar dit is Nou toch, net. het wordt toch volle eerlijker van zo? Ja, nee, heerlijk. Dan komt het in zijn vergadering. Maar komt wat vies je persoonlijk? We moeten dat bespreekbaar maken, maar op Nee, dit maar moment niet. wat vies je persoonlijk? Nee, Maak je hem ik- dit broeken, dit materiaal van Misschien nou wel, maar ik vind het volle leuker om nou contact met die mensen te hebben. Want ik heb vrij duidelijk praten altijd. Dus dat is het, ja oké. Ja. Omdat je goed praat, kind is zo van, Nou. zet mij in zo'n hokje, ik lul hem wel om. Maar dit is natuurlijk wel heel eerlijk. Op het wetter praat ik meer dan in het hok. Klaas? Ja, nee, ik zou direct zeggen van die beeldnellen, je hebt de wal nog net. Dus dat protest wat juster weer, maar jou en wat zijn, dat hij aan je beeld niks aan. dat Maar dan weet zie je ik. net wat die wal weer. En daar dat- ging het natuurlijk om. Als het goed is, dan kun je die wel zien. Dus ik moet Nee, die wal is net, want die wal wie boeikes en er zit geen transponders op. Dus dan moet er ook chipjes op zitten. dit zit op een boeien zitten. Ja, die groten, maar die de niet wal is bij de- vers, de val die verroodt Nee. nooit, dus daar hoef ik geen transport Nee, te de wal bestaat uit lietse boeikes. Zeker maar. Oh, oké. Op Ja. het moment dat ik zeg dat wij wal hebben, moeten ze draaien. Ja. En ik bedoel, Maar als het nog leekst. Nou, lieg ik maar ze erom protesteren en daarop protesteren dat ik net bij de wal ben. En dat kan je dan mooi controleren. Als Ja, zeker kan het maar wel die controleren. chipjes Ja, dan ik in die baltjes dan. Ja, Ja, dat dat ik vind alle ik dan doppen wel. in hun eigen. Maar dan snap ik wel, dat staat er op het scherm best en ik ben er dan voor. Nee, dat was net wel voor zijn. Maar ik bedoel, ik heb duidelijk bij de wal zijn. Ik wil rond voor de wal, want ik moet draaien. Ja. Ja. En dan moet ze reglementair draaien. Ja. En ik wiek echt bij de wal, flauwkul. Nou, En dat dat is ze- wel, dat is het nou net weerst. Nou, dan Nee, mag je dat zij zou waarom, vaststellen dan mag je kunnen. ze waarom protesteren. Ja. En dan kan je de getuigenmuziekje met de meerdere discussies. Daar ben ik geen getuige vandaan. Makkelijk, dat we in de getuigen zat. Die mag je opziekje. Want daar heb ik al eens probleem met hand om getuigen te krijgen. Daarom. Ja. Maar goed, het is nog een beetje onduidelijk dus van wat we het aan dit broeken zullen voor protestsituaties. Dat is net helemaal helder. Aan de andere kant, en die beelden hebben we ook. Je kan wel hele mooie acties, kun je het vanzelfs waarom zien. Zoals bijvoorbeeld Juster, mijn Snits, die inhaalactie, die is nou ook in beeld. Snits vaart echt een eigen koers, de rest die kiest een eigen route. En Snits gaat zo van plak, nou wat wie het, 9, 8, in één keer naar Fjouweta. Ja, Dit ja. kun je dus ook heel mooi weer waarom zien. Ja, dat weer bij die beroemde boei eronder. Ja. Ja, dagen de week te groeten. Nee, dat klopt. Maar ik bedoel, dan komt het terug oren dat je er rond te krijgen en rust bewaren. Zie, maar dat is wel mooi, juist wel even, dat hij dan kan je het stuurboord, bakboord moet je. Ja. En in de romte dan. Maar show je het voor je, Ipi, dat je dan nooit de wedstrijd nog even achter de computer en dit Ja, even... zeker zult dat van me, want dat kan je langer volhouden als koetjesziel. Dan kan je de starten. Ja, Ja, dan klaar pakt zet hij tegen de- Lico. dan pakt hij Dan ken ik Lester ook de- nog. dan ken ik de benen aan zitten dat die samen moeten. Levensgevaarlijk voor die benen. Ja. Dat is niks voor. Dat is, nee, er is niks mooier. Het is een hulpmiddel. Het is een machtig hulpmiddel. Maar niks mooier als koetjesziel hier op een Hegemer Mariër. Er bestaat niks mooiers op deze wereld. Niks moois op deze wereld. Ja, want Sikkema, Joen, is dit dus nou bij u op de site te zien, hè? Klopt, ja. Of is dat nou al te zien? Ik weet het precies hoe let dat het is. Ik ga jij dat het jongens om 8 uur met het beschikbaar wezen, maar dat ken ik wel wat jij er Maar wezen. Ik wanneer weet net, ben ik dat game nou, dat wij, hij wint dat natuurlijk van mij, maar als ik die knap dan wat leren ga, wanneer gaan wij dat dan... Daar ben ik tja, wij hebben zo'n, dit is een eerste fase wat we nou niet in hebben. Maak je het eerst zichtbaar en dan kun je heel veel nog verbeteren en maar dan, neem maar op. hoe vier En wat weer? wij, nee, net of 4 weer. Maar wat mij betreft tak hem hier, maar dat hing het ook van andere mensen. Wat waaien, daar hou ik mee op en dan doen we dan. Ja, nee, maar het is wel zo. Wij willen wel graag het daarop maar ontwikkelen maken. Ik voor een grotere groep. Mooi daar. Ja, dat is helder. Die Mooi. Spanje, Schotse ziel met Ja. het joystick. Nee, ik bloei je, hè. Het is echt weer. In Benidorm, waar weet. Morgen is de wedstrijd in Staren vanzelfs en de waarsverwachting van morgen. Morgen hier eerst nog wat zinnen. Letter wat meer bewolking en kans op een bui of een buitje. Oerdui is ongeveer 21 graden. Een zwakke, ontheeguut, matige wind uit
Ja, je zit verskater jochtings. Nou, daar heb je wat aan. Daar heb ik wat aan. Ik bedoel, Piet, bedankt. In die een enkele bui. Best nou Baskou. Wist wat scoren. ja, Piet, die kent mooi verhalen. Doet verskaten richtingen. Nou ben ik de fjouwerwedstrijd in de klos geweest. En dan begint er weer met de vierde wedstrijd. Nou, En in die een enkele bui. Hij weet net krijgt weer. Letter in de nacht. Kom op weer buien. als me nou fjouweren is. Nou, let me zien, ik zal een stiefpeteer mee. Oké, heren, tierentanken van je komst hier naar de Gaasterland. Morgen dan in Starum. Dan is het Ladies Day. Dat betekent alleen nog vrouwen aan tafel. Ik ben er net en ik denk Klaas misschien heel stiekem ergens in het publiek. Oké, nou ja. Morgen in elk geval Starum, het Koetjesjournaal. Ontjen, dankjewel.